Er is oneenigheid over de invulling van het keurlonenterrein in Boetenpost, der 20 jaar de Nationale Aardappelkeuringsdienst vestigen wie. De eigenaar van het terrein had van de gemeente Achtkarspelen toestemming gekregen om recreatiewenningen te plaatsen. Plaatselijk Belang Boetenpost en initiatiefgroep Wonen Boetenpost sjoggen het lever oors. Het jammer is, daar hebben we wel toestemming voor jong, maar om te zeggen, even reguliere bewinning, normale bewinning, waarvan een grote behoefte hier is in Boetenpost, daar wordt net om mij werkt. En dat is het jammer. En ons beroep op de gemeente is zeker, maar ook op de provincie, schijnt dat er meer winningbouw in Boetenpost en ook in deze hele regio uiteraard tastien wordt. Plaatselijk Belang Boetenpost en de initiatiefgroep Wonen Boetenpost willen dus dat reguliere wenningen op het terrein bouwd worden omdat er een groot wenningtekort is in het dorp. Daarnaast had ook de gemeente de wenvisie vastgesteld met een duidelijke ambitie om inwoners vast te houden en mensen naar het dorp te loeken. Om dat te realiseren heb je alle treinen en alle mogelijkheden moet je daarbij benutten. En dan kun je zo'n mooi gebied als Jere achter me, kun je absoluut net lezen laten dat zo zonde wezen om daar alleen maar recreatiebewenning te steken. En dan heb je weer toch een gebied waar je toch een 20, 24 winningen bijbouwen kunnen. De gemeente Achtkarspelen is ook vreeg om reactie. En liet weten dat deze locatie is buitenstedelijk gelegen, waardoor deze in eerste instantie niet in aanmerking komt voor reguliere woningbouw. Binnenkort komt er een nieuw woningbouwprogramma vanuit de gemeente Achtkarspelen en daar zal plaatselijk Belang Boetenpost en de initiatiefgroep Wonen Boetenpost haar actief in mengen. Want ze verwacht zich daarin een soort extra woningen voor het dorp. Ik hoop dat de gemeente Achtkarspelen echt ambitie toont om dat weer te maken. Want de gemeente had dat onjoen en de gemeente had het nou uitgevoerd, vind ik. En dat zou jammer wezen als de provincie dan vervolgens de gebiedsontwikkeling, deze regio-ontwikkeling stopzet of belemmert. De gemeente liet weten dat ze de vierde praten in maart in de gemeenterie. Zowel plaatselijk Belang Boetenpost als initiatiefgroep Wonen Boetenpost haar goede hoop. Al is er wel wat voor nodig. Net alleen de eigen gemeente en de politiek hier bewerken, ook de provinciale politiek bewerken en ze nodigen de Tweede Kamerleden die hierbij betrokken zijn, ook bewerken. Want oors ben ik bang dat het net van kan krijgen. Het is heel stroperig.